Ik wilde het woord nog geven aan de wethouder die de certificaten aan 11 afgestudeerde coaches gaat uitreiken. Dank je, dames y caballero. Yes, we can! Nou, dat moeten jullie nog eens een keertje right op gillen, toch? Yes, we can. Het is inderdaad een hele belangrijke dag vandaag. Al heeft het maar een belangrijke symbolische waarde. Want het zal me niet verbazen dat aan het einde gewoon hij ook een rechtse bal een Amerikaan is. Maar het is natuurlijk ontzettend belangrijk. Wat hij allemaal bereikt heeft, Barack Obama. Maar de emancipatie die daarvan uitgaat is natuurlijk geweldig. En kijk, weet u wat ik leuk vond? Ik heb zondag naar zijn concert gekeken. Hè? En ik weet niet of u dat ook gedaan heeft. En als je kijkt naar het concert, het was natuurlijk heel fantastisch daar. 6 maanden geleden zat ik daar, bijna 2 uur lang op die trappen, weet je wel. Dat was de tweede keer en het is een fantastische plek om er te zijn en om nou zo over Washington heen te kijken. En het is ook de plek waar Martin Luther King gesproken heeft. Maar wat ik nou heel erg mooi vond, is dat Barack Obama bij de regie van dat programma, want daar heeft hij zich ongetwijfeld mee bemoeid, iedereen een plek heeft gegund. En eigenlijk, en dat is een moeilijke termen, hè, ik gebruik die termen steeds vaker, in moeilijke termen gezegd, hij heeft parallelle gemeenschappen alle ruimte gegeven. En die ruimte krijgen wij in een land als Nederland op de een of andere manier niet. Althans, die discussie is veel te heftig. Als je hier even buiten, en zeker 100 meter verder bij dat andere Den Haag, zegt van nou, er moet in ons land, in onze stad ruimte zijn voor parallelle gemeenschappen, dan krijg je gigantische discussies daarover. En dat verbaast mij, dat begrijp ik niet. Want waar wij met z'n allen falen om te zien, is dat parallelle gemeenschappen een kracht kan zijn. Dus je hebt een Nederlands gemeenschap en daarin situeer je een Turks gemeenschap, of een Marokkaans gemeenschap, of een Antilliaans gemeenschap, of een Arubaans gemeenschap. En dat kan voor de emancipatie van mensen heel erg belangrijk zijn. Die gemeenschap. Omdat in die gemeenschappen heel veel kracht zit. En dat zie je eigenlijk ook in een stad als Den Haag. Er zit zoveel kracht in die parallelle gemeenschappen, maar toch proberen we dat een beetje te vermijden. En ik denk dat dat niet goed is. En ik denk dat als Barack Obama mij één ding geeft, dan is het juist van zoek nou die kracht in die parallelle gemeenschappen. Probeer je te manifesteren als een parallelle gemeenschap, maar probeer vooral die verbinding te leggen met al die andere gemeenschappen. En dat is wat hij gedaan heeft, want ik weet één ding zeker. Ik weet niet of u dat weet, voor uzelf. Maar als hij zich als een zwarte kandidaat, heel nadrukkelijk als een zwarte kandidaat had gemanifesteerd, misschien was hij net geen president geworden vandaag. Hij heeft zich heel nadrukkelijk gemanifesteerd als een Amerikaanse kandidaat. Voor de American Nation. En dat is nou precies wat ik zeg. Wij zijn Antillianen en Arubanen en Turken en Surinamers en Marokkanen. En dat is goed, gebruik die kracht. Maar gebruik die kracht om je te manifesteren als een Antilliaanse Hagenaar. Als een Arubaanse Hagenaar. Als een Surinaamse Hagenaar. Maar wel als een Hagenaar. Want hier ligt uw toekomst en hier is de gemeenschap waar u mee verbonden bent, hoe u het went of keert. Maar waar wij verwachten als bestuurders van deze stad dat u uw bijdrage voor moet leveren. U bent sociaal verantwoordelijk voor elkaar en u moet bereid zijn te willen investeren in deze stad. En dat is wat burgerschap is. En daarom ben ik ontzettend blij dat heel veel van u die nut en noodzaak inzien en zich ook zo manifesteren. Ik was ontzettend trots om zondag ook een project, een Antilliaans project te zien op televisie, Mythicast geloof ik. Die plotseling, ik begrijp niet waarom ik die mensen niet ontmoet, maar hij had de Secret Millionaire ontmoet en die heeft een stevig bedrag gekregen. Maar goed, het ging niet om het geld, maar het ging wel om dat project. En dan zie je gewoon dat zo'n project, ja, ik pak er gewoon één van die projecten en zo zijn er nog meer projecten die we hier in Den Haag hebben lopen, die het heel erg goed doen. Maar waar ontzettend veel kracht van uitgaat, waar ontzettend veel inspiratie van uitgaat. Dus het is, beste vrienden, niet alleen retoriek, het is niet alleen woorden, yes we can.
en praten, maar het is ook tegelijkertijd mensen inspireren, leiderschap tonen, mensen in beweging brengen, mensen boeien en mensen binden. Daar gaat het om. En ik moet u zeggen dat Barack Obama dat gedaan heeft, op zo'n hoog niveau, in zo'n groot land. Dat is precies wat wij proberen te doen hier in Den Haag. Maar ik vind dat enkele van u dat nu daadwerkelijk getoond heeft. En dat zijn er 11 in totaal. Dat is mijn brug naar u toe nu. Die gezegd heeft van, nou ja, ik ben bereid om mijn bijdrage te leveren aan de ontwikkeling van die parallele gemeenschappen. Aan de ontwikkeling van de gemeenschap waar ik uit voortkom. Maar wel met die verantwoordelijkheid dat ik mensen bewust wil maken. Dat ik mensen wil inspireren. Dat ik mensen wil boeien en binden om hun bijdrage te leveren in die eigen parallele gemeenschap. Om daar om die gemeenschap krachtig te maken. Die kracht te putten om tot die verbinding te komen met die andere gemeenschap. En ik denk dat dat de toekomst is van een stad als Den Haag. En ik denk dat dat de toekomst is van u. Want u maakt die Den Haag waar ik het over heb. En ik moet u zeggen dat ik erg trots ben om 11 mensen vandaag een certificaat te overhandigen. Waarbij wij eigenlijk u kwalificeren als partner. Als partner in de missie die wij hier op het stadhuis hebben. Inge en ik en anderen die betrokken zijn. Vanuit burgerschap of vanuit educatie of bedenk het maar. Om het verschil te maken. Want dat is wat wij willen. Sinds ik wethouder ben heb ik niets anders gezegd van. Ik heb maar 1 missie. En dat is niet op de tent passen. Want daar word ik niet goed voor betaald. Althans, daar krijg ik niet dat goed geld voor. Om alleen op een tent te passen. Maar ik wil het verschil maken. En ik heb ontdekt dat ik het verschil niet alleen kan maken. En dat zul je zien dat Barack Obama dat ook niet alleen gaat kunnen. Maar je kunt het verschil maken door gewoon partnerschappen te hebben met elkaar. En op ons niveau, op ons manier, heb ik, dames en heren, in ieder geval vandaag 11 partners gevonden. En daarom is het mij een eer en een genoegen om vandaag hier gewoon te zijn. En die certificaten uit te reiken aan deze krachtige mensen die zich hebben laten inspireren door anderen. Maar vandaag zijn jullie gewoon in een positie om straks anderen te inspireren. Om anderen te boeien en te binden. En anderen de mogelijkheid te bieden. Ik zie in ieder geval iemand van bijvoorbeeld de Mall hier aanwezig. Iemand waarvan ik denk van nou, kijk, dat is ook iemand die inspireert, leiderschap toont, boeit en bindt. Om gewoon dingen voor elkaar te krijgen. So ladies and gentlemen, I have high hopes on you. Dat meen ik serieus, dus laat ik druk maar een beetje opvoeren. En gewoon high hopes om dat verschil te maken. Dus hartelijk dank in ieder geval. Hartelijk dank dat jullie gewoon jullie verantwoordelijkheid hebben genomen. En tegen elkaar hebben gezegd van nou, ik ben bereid om deze cursus te gaan volgen. Om coach te willen zijn, om mensen te gaan helpen. Want dat is in ieder geval mijn manier om te laten zien hoe belangrijk Den Haag voor mij is. En dat ik in ieder geval bereid ben om mijn bijdrage te leveren. Dus ontzettend. Kijk, even erbij.